Sjoggers, wat vindt ervan, zaait mem een beetje zenuwachtig. 24 band zitten van de middag te stin op Tsingerzin in het Friesk. Ze kwamen van Alverskwallen die terug de voorrondes kwamen winnen. Wij hebben hem op zicht en kunnen hem nog makkelijk ruilen. Het wie net makkelijk. Een soort band hier meer dan 15 flaters. De winnares wie Ilse Vellinga van Wommels, met maar zo'n flaters. Het fundament van Wommels, Ilse Vellinga. En een heel groot applaus voor Ilse. Draai die om, draai die om. Wat vond je nou het dreigste aan dit dicté? Nou ja, wie een keer wint, die koe ik net. Dus dat is natuurlijk wel lastig. Om die dan, probeer die dan koe te scoren. Neem eens een voorbeeld. Welk wordt koers net? Ja, Heegelijk of zoiets. Dat koe ik net. Dus ja, die hik ik fout kunnen. Het vernuivert juryvoorzitter Jelle Bangman net dat de meeste band een protte moeite hier naar het dicté. Wij weten gewoon dat het Friesk is een taal die de band vooral lezen, praten met elkaar, verstaan, hartje, lezen. En er binnen eigenlijk maar een beetje kwamen die het heel intensief met de band schreeuwen. En dat is juist dat het staafje van het Friesk is best dan wel dreig. Morgen is het dicté voor volwassenen. Dat wordt uitgestuurd op Omroep Friesland televisie.